Deze 6e etappe start in Ravenstein en eindigt in het Gelderse Afferden. Ravenstein is een vestingstad aan de Maas. Ravenstein werd in 1360 gesticht door Walraven van Valkenburg, leenman van de hertog van Brabant, die toen aan de oever van de Maas een kasteel liet bouwen, na daarvoor jarenlang vanuit zijn kasteel te Herpen tol te hebben geheven over het verkeer op de rivier. In 1735 werd de Sint-Luciakerk gebouwd, de enige Nederlandse kerk in barokstijl buiten de provincie Limburg. De parochie is afgesplitst van die van Neerlangel. In 1538 werd voor het eerst van een parochiekerk melding gemaakt. Na een stadsbrand werd door de Jezuïeten in 1606 een nieuwe kerk gebouwd. Niftrik ligt aan de rivier de Maas tegenover de Brabantse plaatsen Ravenstein en Neerlo. In 1388 vond de slag bij Niftrik plaats tussen Brabant en Gelre. Na 1813 werd het een zelfstandige gemeente. Dit bleef het tot 1 januari 1818, toen het bij de gemeente Wijchen werd gevoegd. Op 10 mei 1940 stak het Nederlandse leger alle boven de dijk uitstekende bebouwing in brand, om te voorkomen dat Duitse troepen de gebouwen zouden kunnen gebruiken om de Nederlandse linies bij Ravenstein te beschieten. Een derde van het dorp ging in vlammen op. De oude dorpskerk van Leur is een deels Romaans, deels gotisch bouwwerk. Direct ten oosten van de kerk ligt een middeleeuwse motte, waarop in de 12e of 13e eeuw een kasteel is gebouwd. Huis de Leur is een historische buitenplaats ten noorden van het plaatsje Leur. Het door tuinen en een landschapsbos omringd huis is in 1778 in opdracht van Christian W.H. Baron van Balveren gebouwd. Het landgoed is een rijksmonument. De Hernese molen is een beltkorenmolen en verwijst naar de aardewal die als een soort berg of belt na het bouwen tegen de molen gestort is om bij de wieken te kunnen komen. De molen is maalvaardig, maar maalt niet meer voor consumptie.
Kasteel Herne is waarschijnlijk rond 1350 ontstaan en bestond toen slechts uit een woontoren, donjon. Later is het herhaaldelijk uitgebreid, waarbij de vroegere binnenplaats steeds meer werd volgebouwd. De woontoren is in de 18e eeuw ingestort. Het kasteel is sinds de 17e eeuw niet meer bewoond en is ook nooit belegerd. Mede daardoor is er weinig aan verbouwd en is het goed bewaard gebleven. Het beschikte als enige kasteel in Nederland over overdekte weergangen. In 1968 werd onder andere op dit kasteel de televisieserie Floris opgenomen. Molen de Verrekijker is een voormalige korenmolen. Naast de molen is de ingang van de Kapelberg. Vanaf de 14e eeuw vindt er op de Kapelberg al een Maria-verering plaats. De aanzet werd gegeven door de Cisterciënsers van de abdij Kamp, Duitsland, die hier in de nabijheid in 1302 grond aankochten. Door de poort, direct rechts, kun je de kruisweg met 15 staties lopen. Het slingert door het bos onderlangs en om de berg omhoog en komt boven, links bij de Mariakapel uit. We lopen Afferden binnen. Het is een dorp in de gemeente Druten in het land van Maas en Waal. Op het Hoog, het oude dorpshart van Afferden, staat sinds de 14e eeuw op het kerkhof een bakstenen toren. Deze oude toren is het laatste overblijfsel van de middeleeuwse dorpskerk. De toren had geen eigen ingang, maar was toegankelijk vanuit de kerk door de nu nog aanwezige smaller gemaakte torendeuropening.